Het is dag 2 in de week van de Limburgse popmuziek. In deze aflevering een greep uit wat we tot nu toe hebben kunnen zien. We gaan naar theaterboerderij Bouquet in Nederweert, waar we een optreden van Ragtime Rumors kunnen bekijken. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. She wants me to pay her bills and buy her a car. My wallet's getting empty, just a couple nickels in a jar. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. She wants to put my mother in a nursing home, make me feed her gas when she's not at home. Drive around every day and night, got 100 reasons why I made her cry. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. Dames en heren, moet ik kort iedereen voorstellen. Links van mij, rechts terug op de bas, the one and only Nicky van der Sande. En hier lekker in de sunke, heerlijk. The one and only Cool Hand Jack on the drums. Dames en heren, achter de piano is een special guest vandaag bij ons en veel zo meteen bij hem. Dat is the one and only Mike Roelofs. Dames en heren, op de gitaar en accordeon, dat is the one and only Timo McFly. Mijn naam is Tom, voorzien de Ragtime Rumors. En als je wilt, mogen we met de Hein voor de Mooi meezingen. Alleen daar. Komt eraan. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. Oh, bee-bop-a-lula, bee-bee-bop-a-lee, bee-bop-a-lula, you know she's not the one for me. We gaan naar het Odapark, waar ook een openluchtconcert stond gepland. Maar zoals je misschien wel kunt zien, het is erg regenachtig en daarom waren we genoodzaakt om het materiaal naar binnen te brengen. Dus we staan nu bij de receptie in het theehuis van het Odapark. En je kunt nu gaan luisteren naar muziek van de band Maxime and Glyn. To be together as one, but now we're done. What have we done, baby? It breaks me, it shakes me. I hate you, I love you, baby.
but my body's filled with fire, fire. Oh, why can't it be easy? We talk but we ain't speaking. We're running in circles, can't you see? Strangers stuck in between. Oh, it drives me crazy. Baby, save me. Just because it's over doesn't mean it's really over. It ain't over, it ain't over, no. You and I are over. Baby, we ain't really over. It ain't over, no. Just because it's over Doesn't mean it's really over. it ain't over, no. You and I are over. But baby, we ain't over. Oh, we ain't no lovers. We ain't no strangers. We're stuck in between. Oh, it drives me crazy. Baby, save me. Save me. Save me. Save me. Save me. Morgen zijn er weer 4 nieuwe livestreams te bekijken vanaf L1 Facebook. En ook 's avonds is er weer een reportage van wat we tot dan toe hebben kunnen zien.